Breuk staat ons op te wachten met de kleinste maat doktersjas die er bestaat. Babiche raakt er bijkans in verloren. De zakken hangen op kniehoogte en de opgerolde mouwen die zijn zo dik dat die er flink in de weg zitten. U bent hier gekomen om ons verhalen te vertellen. Ja, te vertellen. Hoe belangrijk zijn verhalen voor u? Ja, voor mij heel belangrijk, maar niet alleen voor mij. Ik denk dat we terug moeten naar verhalen vertellen, want dat is een contact wat je hebt. Een persoonlijk contact met je kinderen al, daar begint het al mee. Een heleboel mensen met kleine kinderen zetten de kinderen gewoon voor de televisie. Voorlezen met plaatjes, heel belangrijk, heel belangrijk. Wat we vandaag gemerkt hebben is dat verhalen geschiedenis zijn. De geschiedenis van je familie, van de mensen om je heen. Het lijkt me wel dat geschiedenissen vaak vergeten worden in deze moderne digitale tijd. Ja, geschiedenissen worden als geschiedenissen gebracht. Alsof ze niet bij jou horen. Maar mijn persoonlijke familiegeschiedenis hoort ook bij wat er allemaal gepasseerd is in het land, in de wereld. Hè? Zo kun je een boek schrijven over je familie. Maar tegelijkertijd heeft die familie bijvoorbeeld alle oorlogen meegemaakt. Dan heb je dat passeert ook. Dus je kunt een familiegeschiedenis niet loskoppelen van wat er in het land in die tijd aan ontwikkeling is geweest en aan narigheid ook. Mijn eerste verhaal heb ik op mijn 8e verjaardag, op mijn 8e jaar geschreven. Dat was toen de oorlog uitbrak. Daar was ik zo emotioneel bij betrokken. Dat heeft mij aan het schrijven gezet. Maar langzaamaan zijn er andere hele belangrijke momenten geweest. Ook toen ik op de middelbare school Dickens las. Toen dacht ik, ja, maar dat wil ik ook. Ik wil ook sociaal onrecht aankaarten. Dickens die liet zien hoe het in de huizen en weeshuizen toeging. Toen dacht ik, ja, maar je kan dat dus als schrijver. En dat heeft mijn ogen geopend. Maar natuurlijk, als ik niet de moeder had gehad die ik gehad heb. Mijn moeder die dus een vertelster was. En die geen moment voorbij liet gaan door een verhaal met nou dan. En dan ging ze zitten en dan zette ze de rok goed. En dan gingen wij pakten allemaal elkaar zijn handen. En we gingen in een kring om haar heen zitten, want het ging gebeuren. Het verhaal kwam. En weet je wat het is? Ze had een aantal verhalen. Zoveel verhalen had ze niet, er kwam niks bij. Maar afhankelijk van het publiek wat ze om zich heen zat, paste ze het verhaal aan. Ze wist meteen, die heeft dat meegemaakt. Nou, maar dan gaat mijn hoofdpersoon ook een beetje van dat meemaken. Dus ze kleurde het bij. En dat vind ik het leuke van vertellen. En eigenlijk doe ik dat ook. Ik heb een contact met het publiek en het is wederzijds. Als het publiek niet reageert, dan denk ik, ja, wat zit ik hier te doen? Maar het publiek reageert, dat zie je. Hè? En dat stimuleert mij weer om een bepaalde weg op te gaan. Ik heb geen vast programma. Ik denk ineens, oh, dat vinden ze leuk. Dan moet ik dat volgende verhaal, moet ik dat doen. Dus terwijl ik op één lijn bezig ben te vertellen, zit ik op een andere lijn al te denken, oh, maar dan moet ik dat verhaal nemen. Want dat kan ik ze heel goed voorschotelen. Wat is het boek wat u ooit nog wilt schrijven, maar wat er tot nu toe nog niet is van gekomen? Dat is een stoute vraag. Dat weet ik niet. Kijk, ieder boek ligt in je. Het ligt al vast, dat weet je niet. Moet je nog grijpen. Binnenkort is het 75 jaar geleden dat de oorlog begon. En ik heb mijn boek Koningin van de Nacht. Dat is nu op deze leeftijd, heb ik pas vorm kunnen geven. Mijn jeugd in de Tweede Wereldoorlog, wat daar gebeurd is. Ik heb het vaak geprobeerd, het is zelfs in een klein boekje. Kort heb ik het geschreven, maar ik heb nooit echt geschreven wat er echt gebeurd is. Nu, verleden jaar, is dat pas tot stand gekomen. Ik heb niet al die jaren gedacht, dat moet ik nog eens schrijven. Nee, ik was daartoe, op dat moment, was het mijn moment. Ja.